shit. Ga je? Ja. Nee! Yo, ik ben Tim en ik ben in het rustige Zweden. In de stad Malmö om precies te zijn. Er is hier heel veel water, er zijn hier heel veel bruggen. Dus het is tijd voor waterchallenges. En dat doe ik niet alleen. Dat doe ik samen met Boas. Die niet heeft voorbereid hiervoor en een witte lange broek aan heeft gedaan. Gelukkig zijn hier ook winkels. Ja, als ik in het water val, dan is hier waarschijnlijk zo meteen lange, groene, natte, vieze broek. Ja, ik kan je alvast een klein geheimpje vertellen, Boas. De kans is vrij groot dat we erin vallen tijdens een van deze waterchallenges. Ik denk dat we aangekomen zijn bij de allereerste challenge. Er is hier een wat oudere brug. En het mooie van zo'n brug is dat je er niet alleen overheen kan, maar ook onderdoor. En dat is precies wat we gaan doen. Ja, film nog. Zo is het easy, maar met die camera in mijn hand is het net kut. Ja, ja. Kijk hoe vet dit is. Ben je een beetje goed in dingen zoals pull-ups en zo, Boas? Ja, ik zie het alweer gebeuren, ja. Om uit te vechten wie er als eerste moet, doen we natuurlijk een potje steen, papier, schaar. Oh, nee! Oh, okay. Hetzelfde, ik kom helemaal in de war. Yes. Ik mag als eerst. Ik heb hier ook helemaal geen zin in, joh, dan. Dus zeg maar, dit video, deze is altijd heel leuk als je hem bedenkt, maar als je dan hier staat, denk ik van ja, en als ik nu in het water val, dan sta ik helemaal doorweekt in Malmö en onze kleding ligt 4 kilometer verderop. Wanneer jij er klaar voor bent, Bas? Kijk, ik denk dat ik hem dus weer zo pak. Lekker, lekker door. Ik heb mijn schoenen niet strak gedaan. Oh nee. Ben ik op de helft? Ja, je zit nu ongeveer op de helft. Oké. Okay. Ik ga snel de overkant rennen voor jou. Oh. Waar hangt hij nu? Hij is er al bijna. Lekker, Boas! Ziek, ziek, ziek! Ah, hou je hem nog, hou je hem nog! Hoe ga ik dit doen? Ik weet het niet! Oh nee, ik weet het niet! Oh. Ik zie echt de stress! Mag ik een hand? Ja, ja, ja! Hierboven, hierboven, hierboven! Krijg je mij zo vast? Oh. Hou me vast! Je moet snel zijn. Holy shit. Oh. Hey, maar je hebt hem wel. Ik vind dat hij goed is. Hij was voor 80% gehaald. Oh. Ik kwam hier bij dit ding uit. En mijn armen zijn helemaal strak. En ik kreeg gewoon niet voor elkaar om mijn benen eromheen te swingen of zo. Holy shit, mijn schoen zat los ook, zei je. Ja, zeg maar, als ik leun normaal mijn hakken. Maar dat kon niet, omdat dan mijn schoen uit zou vliegen. Dus ja. Ik ga het nu even goed strikken. Mag jij deze even echt laten zien? Hoe is die grip? Ja, de grip is best wel oké. Okay. Oh mijn god, het eerste stuk al. Ja, maar hier denk je nog het gaat wel, maar daar zit hij de andere kant op. Dus dat is moeilijker op een of andere manier, dan kom je niet lekker omheen. Ga je het zonder benen doen? Nee. Ik wou net zeggen, jij bent gek. Oké. Okay. Oh, ik ga ondertussen even naar de overkant alvast. Voor als hij net zo poesie is als ik. Stel, je loopt hier gewoon als een normale passant en dan kijk je over de reling en dan zie je opeens zo'n gast hier hangen. Bro, gebruik je benen! Ja, want nu gaat het verzuren. Ja. Hier kreeg ik het stressmomentje. Ja, snap ik. Moet je een hand om erop te komen, denk je? Gaat lukken, gaat lukken. Gaat lukken? Oh mijn god, ik heb geen overgrip, niks. Yes! Lekker, man. Holy shit. Sick. Oeh, ik snap wat je bedoelt. Dat was iets zwaarder dan verwacht. Dat was zeker zwaarder dan verwacht. Holy shit. Eerste waterchallenge in de pocket. Een korte mededeling. Ik heb bijna de 200.000 abonnees. En alleen jullie kunnen mij helpen om dit te halen. Dus mocht je nog niet geabonneerd zijn, het is helemaal gratis. En ik zou het heel erg waarderen. En dan gaan we nu snel weer verder met de challenges. Hierachter heb je van die oude ringen hangen. En ik denk dat gelijk de volgende wordt, Boas. De volgende om lekker die onderarmen strak te zetten, want dat staan ze nog niet. Iets wat ik nog nooit in een andere stad gezien heb, of nou ja, zelden, is dat ze gelijk hier iets hebben om uit het water te komen. Een boei en een lange stok, zodat ik jou eruit kan hengelen zo, Boas. Ja, maar hoe werkt dit? Hier zit een touw aan. Ja, er zit een touw in. Oh, dan kan je hem gooien en weer terugtrekken. Ja. Kijk, hier, daar is gewoon een ladder. Ja, maar als jij dronken bent en je valt erin. Ja, dan heb je misschien wel zo'n ladder nodig. Ja. Of, het is hier in de winter natuurlijk gewoon echt min 20. Oh. Als je dan in het water valt, dan wil je niet naar het trappetje toe zwemmen.
Nou, dan kan je niet zwemmen, want met 20 is het ijs. Ja, inderdaad. Maar als je door het ijs heen zakt, dan gooien ze die ladder ook over het ijs heen. Ja, en dan kunnen ze inderdaad gewichtverdeling hebben. Maar dan zal je wel geschaatst worden ook. Ja, sowieso. De ring. Ja, dit wordt een leuke. We gaan er weer aan geloven, hè. Dit hebben we in Parijs ook gedaan. Of nou ja, we. Ik met Devin en Tijmen. Alleen dan zonder water eronder. Dat ging goed. Ah, nee. Waarom verlies ik weer? Kijk, ik kan deze gebruiken. En daarmee kan ik er dan op gaan staan. Oh, deze is kek. Als je grip verliest, ga je gewoon. Ik ben bang dat als ik mijn hand bovenaan heb en ik ga eraan hangen, dat die draait. Ja. En dat ik dan val. Snap ik. Hallo. Klik ik me echt aan, wat doe jij daar? Ik weet het zelf ook niet, mevrouw. Oh mijn god. Oh mijn god, ja. Lekker. Je hebt hem. Oh. Alleen nu weer omhoog. En dat is nog... Ah, kan... Ja, ja. Je hebt hem weer. Oh, die ring beweegt. Die ring beweegt. Oh ja. Lekker gast. Ja, hij is wel goed te doen, hij is goed te doen. Het voelt gewoon als afzeilen zo. Ja, alleen hij gaat niet zo ver mee, dat is het jammere. Ja, je moet nu met één hand... Kijk, je kan hier een beetje achterhaken als je wil. Dan kom ik er niet bij. Kijk, je hebt de kleine armpies. Ja, hier. Maar als je hem nu dropt en vangt... Nou, dan ga ik, hè. Als ik hem niet heb, ga ik gewoon. Oeh! Die, dat kleine stukje draai was eng, hè? Zo! Gaat goed, joh! Wat wil je doen? Zwaaien, pakken. Ook. Ja. En nu? Wat ga je doen? Wat ga je doen? Wat ga je doen? Ja, je arm zit daar. Oh, weer terug. Ik haal hem niet. Shit. Heb je al stress? Ja, heel erg. Oh my god. Ja. Ik zag de stress in jouw ogen verschijnen hoe meer je armen verzuurden. Ik zat op nippertje opgeven, gek. Ja. Jij had wat ik bij de brug had. Ja. Ik dacht echt, oké, als ik hem nu, als ik die rand niet heb, dan ga ik gewoon. Dat verzuren is toch wel een probleem, want we zijn nog niet klaar met de challenges hier in Malmö. Ik vind die oude bruggen altijd heel vet. Want er steken er nog wat meer details uit die wij weer kunnen gebruiken, want ik zie daar een waterafvoer. Oh mijn god. Het heeft veel minder grip dan dat je denkt, hè? Ja. Ik zie het aan je handen die gewoon een klein beetje bij beetje wegglijden. Oh. Deze was veel moeilijker dan je dacht, hè? Oh. Dit is vet. Ja? Je moet dit voor de grap eens proberen, want ook deze is echt zwaar voor je onderarmen. Het is hier echt ondiep, gek. Lekker. Bro, hoe haalde jij hier genoeg grip uit? Niet? Ja, zo doorpakken, dat is een goeie. What? Oh, wacht, nu cheat ik hem, hè? Hij wil eigenlijk de stenen gebruiken. Eigenlijk wil jij alleen die stenen gebruiken. Jij hebt zoveel meer armstrengte of zo dan ik in dit. Ik kan hier echt niet aan vast blijven houden. We hebben hier voor ons een hele mooie brug. En daar kan je dus onderdoor. En aan die kant kan je er best prima inkomen, want daar zit een stuk het land in. Maar hier waar je eruit moet... Ziet er echt onmogelijk uit. En het bestaat allemaal uit dikke buizen, dus je kan ook nergens aan vasthouden. Maar ik wil het eigenlijk wel proberen. Dit valt wel mee. Je kan hier zakken en hier onderdoor. Oh, dit is sick als je hier doorheen gaat. Hoe ga ik dit doen? Ik heb een hele dure camera aan mijn hand. Wordt ook heel raar aangekeken, maar ik heb het idee dat mensen in Zweden het wel prima vinden. Oké, okay, het is hier een beetje laag en vies wel. Oké, okay, wacht. Hallo, laag en vies. Hallo, met jou. Moet je hier zo heen kijken? Wow. Boas die is terug naar boven gegaan met de grote camera, want deze keer heb ik mezelf opgeofferd om als eerste te gaan. Ik ben even aan het kijken.
Maar het ziet er nou uit dat het eerste stuk gewoon te lopen is. Alleen dat laatste wordt dus lastig. Hallo. Hallo. It's not every day you see that, so kan je daar een beetje normaal lopen of niet? Hier kan je wel redelijk oké lopen. Ik ben nu aan het einde, maar ik zie nog geen oplossing om erop te gaan. Die spijlen hangen wel echt verder overheen, hè, dat je dat weet. Hoe ver? Ja, helemaal boven op die balk. Ik ga aan die balk hangen en dan moet ik een klein zwaaitje maken in de hoop dat ik dan de spijlen van de brug kan pakken. Ja, bijna. Ja. Oh, sick! Yes! Oh mijn god! Er hangt dus een balk onder waar je een redelijk overgrip hebt. Ja. En op die manier, zo, ik ben licht in mijn hoofd. Alweer? Dus je moet even meer water drinken. Misschien is dat een goed idee. Veel water drinken, jongens en meiden. Maar goed, daardoor kon ik de spijlen pakken. Het is tijd! Het is jouw draai. Ik ben dit stuk ben ik echt niet bang voor. Alleen voor dat laatste stuk hoe jij eruit ging, dan denk ik echt van hoe de f*** deed dat. Die kapitein vindt het helemaal mooi en de rest zit echt zo te kijken van wat doen zij? Mensen gaan voor hun rust naar Malmö toe. Wij hangen onder een brug. Even kijken hoor. Zo ja. Oh ja. Ja, zo. Ja. Lekker gasten. Woe! Oh. Hey. Goed gedaan. Het was eigenlijk het minst zwaar van allemaal. Maar ik vond ze van tevoren de engste van allemaal. Ja. Maar dit was niet de laatste. Ik wil deze keer namelijk doorgaan totdat een van ons in het water valt. Nee! Hey, nee. Het duurde niet lang en we vonden de volgende uitdaging. We willen deze keer de hele brug via de zijkant beklimmen. Hoe ziet het eruit vanaf beneden? Geef mij die camera maar, dan mag jij. Bij die andere had je zo'n ding wat je echt gigantisch goed kon vastpakken. Ja. Hier niet. Nee. Kijk, je hangt hier al een soort van half over. Mm-hmm. Ik kan ook helemaal niet bolderen. Komt hij nu mee? Ja, klimmen kan ik wel, maar bolderen niet. En hier... Hier kun je gewoon, je kan er niet op vastpakken. Ik kan het proberen, maar ik ga er 100% in. Ik heb geen idee wat hier in het water ligt. Ja, ik denk dat het daar zit, maar hier na dat uitstulpeltje is het wel diep. Ja, dat hoop ik dan maar. Je kan er wel makkelijk uit daardoor. Dit gaat echt de sprong van je leven worden naar een steen die moeilijk te pakken is, hè? Dat weet je. Ja, ik hoop hem dus rustig aan te kunnen doen. De andere camera staat verdekt opgesteld, dus mocht ik vallen, staat er perfect op. Oh, holy shit, wat een safe. Don't do it. Don't do it. It's not worth it. Moet je één hand om omhoog te helpen. Kan je nu wat? Ik heb je. Oké. Even adempauze. Holy shit, wat een ontiegelijk stom idee. Het is ook vrieren challenges normaal bij het water. Maar dit is gewoon boulder challenge. Van de zomer ga ik wel weer veel klimmen, dus dan is dit wel een goede oefening. Van het moment dat ik deze loslaat, wil ik hem ook niet meer aanraken. Ja, je moet gewoon dit vast blijven houden, dan laat je hem niet los. Ja, slim idee van jou. Ik denk dat dit alsnog moeilijk is hoor, als je hem zo doet. Gaan we dat doen. Niks, hè? Nee. Shit. Ga je? Ja. Nee! Nee! Oh. Oh, we komen beneden. Ik zag die handjes echt zo wegglijden, heel rustig aan. Nat pak gehaald, jongen. Ik wist het ook. Nou, dit was niet te doen. Nee, was echt niet te doen. Mijn kracht was ook weg. Malmö bedankt. Jullie bedankt voor het kijken.
Boas. Geen probleem. Bedankt. Vergeet niet te abonneren, vergeet niet te reageren en te liken. Dan zie ik jullie weer bij de volgende. Later.